Ik ben Jean-Pierre Vonken. Ik ben de papa van Sophie Vonken en Sarah Vonken, identieke tweeling. En Sofieke is ook samen met Sarah geboren in maart 2009. En Sophie heeft een aantal dagen na de geboorte een zware hersenbloeding gekregen die gezorgd heeft voor een bloedklonter die de afvoer van het hersenvocht belemmert. En men heeft dan geopteerd om een shunt te zetten, dus een pompje eigenlijk, die zorgt voor de afvoer van het overtollige hersenvocht. Wij wisten ogenblikkelijk dat er een verhoogd risico op epilepsie was. Welke vorm van epilepsie zich zou ontwikkelen, daar had niemand een antwoord op. En wat is gebleken, een van de ergste vormen van epilepsie heeft zich bij Sophie ontwikkeld, namelijk het type CSWS, wat staat voor Continuous Spike Waves During Slow Sleep. Wat dus betekent, als zo'n kinderen slapen, dat die eigenlijk een constante epileptische activiteit hebben. Die activiteit kan zich ook manifesteren overdag in de vorm van korte of lange afwezigheden, dus dat er geen contact mogelijk is of geen bewustzijn van het kind. En bij Sophie is dat dus gebleken dat bij de slaap een 100% activiteit was en overdag 85% activiteit. Dat is geconstateerd op 2,5-jarige leeftijd, dus ongeveer 4 jaar geleden is dat geconstateerd. Men heeft ons ogenblikkelijk gezegd in Leuven van kijk, wij gaan op zoek naar medicatie, maar het gaat moeilijk worden. Wij wisten dat ogenblikkelijk al, wij wisten dat dadelijk, dat het vrij moeilijk zou worden om daar een medicament voor te vinden of een combinatie van medicamenten voor te vinden die mogelijkerwijze zouden kunnen helpen. Ze heeft alles geprobeerd wat maar mensen mogelijk was. Gaande van torenhoge dosissen cortisone tot bepaalde diëten die zouden moeten zorgen voor een verlichting of een mogelijke daling in de percentages. Maar uiteindelijk heeft niks geholpen tot men in mei afgelopen jaar gezegd heeft van kijk mensen, wij kunnen niks meer doen voor uw kind. Jij moet u voorbereiden op het ergste. Want het lichaam gaat die activiteit niet meer aankunnen. En wij waren al langer bezig met cannabis als mogelijk alternatief. Wij hadden daar ook een beetje gerekend op de steun van de dokters in Leuven. Dat zij ons daarin zouden assisteren. Ik zeg, schrijf mij dat voor, ik ga dat halen in de apotheker. Jullie dienen dat toe, jullie observeren haar en jullie beoordelen haar. Maar men heeft dan gezegd van, kijk, wij mogen dat niet. Wij kennen dat medicament niet. Wij mogen dat zelfs niet voorschrijven, wij mogen u daar niet in assisteren. En wij hebben toen gezegd, kijk, als jullie verhaal ten einde is, als jullie echt gaan zeggen, wij kunnen niks meer doen, dan gaan wij dat zelf toedienen. En dan gaan wij daar zelf mee aan de slag. En dan zullen we zien of dat helpt of niet helpt. Dat zullen we zien. En wij zijn op 27 mei begonnen, dit jaar. En 10 minuten later, dus 10 minuten na de eerste druppel, stond onze Sophie op de trampoline te springen. Daar waar ze de ganse maand mei eigenlijk op de sofa of in bed of in het ziekenhuis heeft gelegen. Zonder ook maar één vorm van contact, zonder ook maar één woordje te zeggen of zonder ook maar één traantje te laten. Ze was echt helemaal, ze had ook de ganse maand niet gegeten, ze was bijna 5 kilo afgevallen. Wat dus, voor zo'n klein kindje is dat enorm natuurlijk. Hè. 5 kilo afvallen, dat kindje was op, het was gedaan, het was op. Maar na de eerste druppel is zij dus, wat wij noemen herboren, teruggeboren. En we zijn nu zover, we zijn nu bijna 7 maanden later. Al haar medicatie is afgebouwd. Zij nam dus 4 anti-epileptica. Waaronder dus ook Frisium, een variant van Valium, maar dan voor kindjes. En dat is allemaal afgebouwd. Het enige wat zij nog neemt op dit moment,
zijn dus haar cannabisdruppels, 3 per dag. En haar homeopathische middelen die zorgen voor een beter auto-immuunsysteem. En zij neemt toch nog wel 1 reguliere medicatie, namelijk de Depakine, maar niet meer 100 druppels, zoals voorheen, maar 36, dus 3 keer 12. Dat gaan we ook nog afbouwen, maar dat gaan we rustig afbouwen, nog misschien na Kerstmis of na Nieuwjaar, dat we dat nog rustig een keer afbouwen. En ik durf niet beweren dat Sophie nog zou leven, moesten wij die cannabis niet gebruikt hebben. Ik durf dat niet beweren. En dat is natuurlijk als ouder zijnde doe je alles voor je kinderen gewoon. Dat is gewoon zo. Of dat nu bestudeerd is, die cannabis, of dat nu niet bestudeerd is. Wat is de werking op lange termijn? Hoe gaan die kinderen daaruit komen binnen dit en 20 jaar? Dat weten wij niet. We weten alleen, oké, Sophie is vandaag goed, ze kan naar school gaan, vandaag nu niet, maar ze kan in principe naar school gaan, ze geniet van het leven, ze kan terugspelen, ze gaat op ontdekking. Allemaal dingen die ze voorheen eigenlijk 4 jaar niet heeft gedaan. Helemaal niet. En dat doet ze nu dus wel. En dat zijn dingen waar ik van zeg, dat heeft ons kwaliteit gebracht bij onze Sophie. Dat heeft haar terug een mogelijkheid gegeven om te ontwikkelen. Dat heeft haar een mogelijkheid gegeven om te leven, gewoon. En wij zijn er stellig van overtuigd dat cannabis als medicijn kan en moet gebruikt worden in bepaalde gevallen. En wij zijn er stellig van overtuigd ook nog dat wij alle patiëntenbelangenverenigingen die ijveren voor legalisering van medicinale cannabis alle steun verdienen die ze kunnen krijgen van gebruikers, maar ook van sympathisanten en van mensen die er eigenlijk op dit moment nog niks van af weten, maar die gewoon terdege moeten geïnformeerd worden over de mogelijkheden die cannabis kan bieden, want het helpt wel.